belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra opent vandaag met het bericht dat de grens met Venezuela binnenkort weer open zal gaan. Dat blijkt uit officiële berichten uit Venezuela. Daarin wordt gesproken over overleg met Nederland en het vooruitzicht dat de grens binnenkort weer open kan gaan. Ook minister-president Kilmar Pik-Pisas zegt tegen de Extra dat hij ervan uitgaat dat de grens binnenkort weer open gaat en hopelijk al in januari 2023. Hij noemt het goed nieuws, zeker met de plannen voor de herstart van de raffinaderij. Vanuit het ministerie van Buitenlandse Zaken zijn de berichten wat minder positief. Daarin wordt gesteld dat de grens tussen het Koninkrijk en Venezuela in februari 2019 eenzijdig door Venezuela is gesloten. Het Koninkrijk heeft vervolgens meerdere malen aangegeven bereid te zijn om technische gesprekken over geleidelijke grensopening te hervatten. Volgens het ministerie van Buitenlandse Zaken heeft Venezuela nu aangegeven een start te willen maken met die gesprekken. Deze zijn echter nog niet begonnen. Volgens het ministerie blijven voor het Koninkrijk de uitgangspunten hetzelfde. Een mogelijke heropening dient geleidelijk en gefaseerd plaats te vinden. En dat betekent niet dat de grens al in februari 2023 open zal zijn. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, pone o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. De Hoge Raad in Nederland heeft de straf bevestigd in het proces tegen oud-minister Jacinta Constantia. En dat betekent dat de oud-minister en haar ex-partner Ambertus Koop veroordeeld blijven tot 20 maanden gevangenisstraf. Ze hebben geprobeerd de Curaçaose samenleving op te lichten door geld te vragen voor mondkapjes die nooit zijn besteld. Daarom moeten de twee ook meer dan 300.000 gulden terugbetalen. Alwin Braaf wordt de nieuwe politiechef voor Caribisch Nederland, dat meldt de Extra vandaag. Braaf wordt daarmee hoofd van de politie op Bonaire, Saba en Sint Eustatius. Hij volgt José Rosales op. Alwin Braaf is al meer dan 25 jaar in dienst bij de politie en treedt aan op 13 januari volgend jaar. Volgens Gibi Basilio, die namens Curaçao met Nederland overlegt over de excuses voor de slavernij, zijn de excuses op 19 december op dit moment het belangrijkst. Die komen er en daar zijn we heel blij mee. Alle andere zaken daaromheen, zo wordt in Nederland via een brief aan de regering gevraagd om bijvoorbeeld ook Zwarte Piet te verbieden en het woord neger strafbaar te stellen. Dat zijn eisen die volgens Basilio nu te veel zijn. Het moet niet te gek worden, we kunnen daarover later nog uitgebreid spreken, maar in eerste instantie zijn de excuses op 19 december en de wijze waarop die gegeven worden voor ons nu het belangrijkste. Gisteren vond in het Curaçao Marriott Hotel een regionale conferentie plaats over de gevolgen van klimaatverandering. Daarbij ging het onder meer over de stijgende zeespiegel. Er waren vertegenwoordigers aanwezig van Curaçao, Aruba, Bonaire, Sint Maarten en Sint Eustatius, maar ook uit Montserrat, Sint Kitts en Nevis en de British Virgin Islands. De Nederlandse minister Mark Harbers was aanwezig en prees na afloop de samenwerking en zei dat de Cariben en Nederland samen moeten optrekken om de gevolgen van klimaatverandering tegen te gaan. De politie op Curaçao heeft gisteren een vrachtwagen met zwaar transport teruggestuurd naar de Isra-raffinaderij. Bij controle ter hoogte van Emmastad bleek dat er geen vergunningen waren aangevraagd voor het transport en daarop moest de vrachtwagen terug naar de raffinaderij. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.